Nou, de vorige onderzoek, zoals je weet, we waren gestart eind oktober. Dus het was net toevallig de maand ook van de borstkanker. Het pilot was dan gelopen tot begin maart ongeveer 2020. Jammer genoeg kwam de corona, dus dan moest het project abrupt gestopt worden. Maar betekent niet dat we zijn gestopt. Het gaf ons eigenlijk het mooie gelegenheid om het te gaan evalueren. Wat het verandert ook daaraan is dat toen de tijd was het VWS heeft die opdracht gegeven en ZVK moest het uitvoeren. Nu is de uitvoerder RIVM. Dus nu is RIVM degene ook die uitvoert in Nederland en dan gaat het ook hier op Bonaire uitvoeren, de bevolkingsonderzoeken. Dus dat is een van de verschillen. En ook moet ik daarbij benoemen, er zijn heel veel concrete afspraken, echt korte stappen daarbij gegooid. En dus nu kan ik de bevolking een programma aanbieden dat regulier wordt aangeboden. Dus om de 2 jaar gaan de dames tussen de 50 en 75 een uitnodiging krijgen om te kunnen screenen. Naast die uitnodiging kunnen ze ook zelf registreren? Ja, tuurlijk. Tuurlijk kunnen ze registreren. Ze kunnen me een bericht sturen, Facebook, een website. Kunnen ze me een bericht sturen, een e-mail sturen. Zolang je zit in de 50 en de 75. Word je 50 dit jaar, kan je ook deelnemen. Want dan zit je toch in die grens van, je bent 49 en je wordt 50. Heb je net 75, word je 76, kan je ook deelnemen. Want dan zit je nog in die leeftijdsdoel. Dus ja, ik zeg gewoon, je kan aanmelden, dan ga ik je een paar vragen stellen. En op basis van die vragen die antwoorden, dan kan ik dan bepalen of je dan kan meedoen. Want wat soms kan gebeuren, ik moet je dan even versturen naar je huisarts, doorsturen, om dan te kijken van, oké, mag je dan wel meedoen? Is de huisarts akkoord? Dan zeker kan je dan meedoen. Dus je kan ook via je huisarts, heb je dan twijfels, kan je even je huisarts bellen van, ik wil graag gaan screenen bij Shahaira. Kan ik meedoen? En dan in overleg met de huisarts zeggen van, oké, met akkoord met mijn huisarts, ik mag screenen en dan gaan we inplannen. Resultaten komen sneller. Waarom? Is het systeem van onderzoek veranderd? Nee, het is niet veranderd. Het is hetzelfde gebleven, maar de afspraken zijn concreter gemaakt. Waarom? Die wachtperiode is altijd een stressperiode. Je hebt gescreend. Ik zeg altijd, de uitslagen, de foto's worden opgestuurd vrijdag. Dus je screent tijdens de week. En dan de week daarna krijg ik dan de uitslagen. Gelijk krijg ik de uitslagen, dan moet ik gelijk contact opnemen met de huisartsen bij positief bevindingen. En dan belt de huisarts deze dame. Die kan dan gelijk door naar de radiologie. Dus er is geen afspraak, moet je niet maken. Er is ook geen wachtperiode. Dus binnen 2 weken, ten hoogstens dan eigenlijk 2 weken die periode, weet de dame aan waar ze toe zit. Heb ik hem iets of heb ik niks? Dus die periode is dan heel cruciaal voor zowel het welzijn dan van de dame en dan ook voor het gedeelte van, ik heb een onderzoek gedaan en ik wil wel toch graag weten. Maar ik zeg ook altijd, heb je twijfels op, heb je ongerust op, heb je een klacht, blijft je huisarts toch altijd de contactpersoon.